Een deel van de 16 miljard euro die ieder jaar in ons land wordt witgewassen, wordt gewit via nagelstudio's, kappers en zonnebanksalons. Bij een deel van de ondernemers in deze branche gaat het helemaal niet om legale handel. In Noord-Brabant is de situatie zelfs zo erg dat gemeenten vestigingseisen gaan invoeren. Dat er iets niet in de haak is, blijkt al uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Dit is de groei van het totaal aantal kapperszaken, schoonheidssalons en pedicures in heel Nederland. Aantal zaken is in 10 jaar met 68% toegenomen. Zelfs tijdens de economische crisis is het aantal zaken blijven groeien. En nu zijn er in totaal bijna 60.000. En vooral in Brabant, de provincie die het meest last heeft van ondermijnende criminaliteit, is de groei explosief. In 10 jaar tijd groeit het aantal vestigingen in de verschillende regio's met tientallen procenten. Midden-Brabant zo'n 71%, in Noordoost-Brabant bijna 80% en in West-Brabant ongeveer met de helft. Nou kan een branche natuurlijk flink groeien als er ook een flinke groei is van de vraag. Maar dat is niet het geval. Het CBS constateert dat we tijdens de economische crisis minder naar de kapper gingen. Sinds 2 jaar herstelt de branche zich, maar de totale omzet van de kappers- en schoonheidssalons ligt nu ongeveer op hetzelfde niveau als 10 jaar geleden. En dat steekt nogal af bij de explosieve groei van het aantal vestigingen. Per vestiging zou de omzet en winst dus flink moeten zijn gekrompen. En een logisch gevolg zou zijn dat er meer faillissementen in de branche zijn. Maar in het faillissementsregister zijn daarvoor geen aanwijzingen. Het lijkt er dus op dat velen in de branche een ander businessmodel hebben. En justitie vermoedt dat een aantal ondernemers zich schuldig maakt aan witwaspraktijken. De kapperszaak is niet meer dan een dekmantel. Hoe werkt dat witwassen nou precies? Crimineel geld is zwart geld. Daar kun je in de keurige bovenwereld niets mee. Dit criminele zwarte geld wordt witgewassen door het als nepomzet in te boeken. En daarmee boekt de ondernemer dan alsnog winst. En over die winst draagt hij ook nog keurig belasting af. Het bedrag dat overblijft is nu ineens wit geld dat in het reguliere circuit geïnvesteerd kan worden. En dat het een veel voorkomend geval is, vermoedt ook de Nederlandse politievakbond. De bond heeft rechercheurs gevraagd naar wat er in de praktijk gebeurt en waar ze zich aan ergeren. In het rapport staat onder meer: bij een zonnestudio gaat overdag nauwelijks een klant naar binnen, maar de omzet is wel 1 miljoen per jaar. Hoezo witwassen? De grote gemeenten in Brabant signaleren dat ook. Breda, Tilburg, Roosendaal, Bergen op Zoom en Den Bosch werken aan maatregelen om deze praktijk aan banden te leggen. Ze gaan een vergunningsplicht invoeren voor kapsalons en nagelstudio's. Ondernemers die niet bona fide zijn, krijgen geen vergunning en moeten hun zaak sluiten. En daarmee wordt niet alleen criminaliteit bestreden, maar wordt oneerlijke concurrentie aangepakt voor ondernemers die wel serieus met hun vak bezig zijn.